en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipkart Plus. Ik ben van Joen Iliauwet op visite bij Emiel, de jonger van de Hoenekop. Want ja, de grote vraag is vanzelfs, wat wordt de opvolger van dat grote succes Jappie Commando? Ik heb stiekem al jet dat de band bezig is met een nieuwe cd en daar wil ik vanzelfs alles over weten. En we doen vanzelfs nog volle meer in Clipkart Plus, of net Herman? Nou Femke, we joggen bij de band Jets. Die hier een tiger populaire video. Die 3 keer op stier bij us. Maar wat is dat voor band, Jets? In de Noorderwien studio is Laubier. Die docht het nou met een hele band. In steed van mij zijn twaan. Nou, we beginnen vanzelfs. Maar we beginnen vanzelfs met een videoclip. En deze week is dat Vangrail met Ik Mis Je. Niemand dwingt de tijd om terug te gaan. Niemand maakt de stilte ongedaan. Ik ben ziek van de kou en de schaduw die ik in mijn armen hou, is van jou. Ik word gek van de spijt en de heimwee die mijn hart in stukken snijdt. Heeft alle tijd. Ik mis je, ik mis je. Ik wist niet dat pijn zo diep kon gaan. Maar deze klap komt aan. Ik mis je zo. Dit gevoel gaat echt door merg en been, door mijn panzer heen. Tranen hebben eigenlijk geen zin, maar als ze komen, hou ik ze niet in. Ik heb koorts van gemis en mijn ogen zoeken licht dat er niet is. Duisternis. Ik mis je, ik mis je. Ik wist niet dat pijn zo diep kon gaan. Maar deze klap komt aan. Ik mis je zo. Dit gevoel gaat echt door merg en been. Hoe moet ik leven zo zonder Ik ben intussen binnen in het huis van Emiel van de Hoenekop. Ja, en het is eigenlijk net te missen, hè, Emiel, dat wij hier in die huis binnen. Nee. Ja, hoes, magazine, werkplek, kantoor, ja, steeds maar, alles in één. Hè? Want dit is eigenlijk een beetje de speel van de Hoenekop. Ja, hier gebeurt het al, ja. Dit is het kantoor.
Heel soort t-shirts, merchandise. Ik zeg, daar ik al je cd's onder de tafel staan. Ja. Had ze het er ook mee? Ja, maar echt. Is het goed? Ja, je best. Je hartstikke mooi. Ja, je nou wat rustiger, gelukkig. Een heel drukke tiert achter de rug, maar het komt van een nieuwe cd, Jelle hier weer om. En rust komt er weer wat in en nou gaan we het hier op mijn nieuwe cd onderslag. En jij hier nou dat de vorige uitkwam is? Nou ja, de blues is in principe bezig met een nieuwe cd altijd. En als er wat binnenkomt, nou ja, dan moet het op papier. Voordat we daar hoe verder gaan, nog even waarom naar het Oron en Jelle hier. Want die tweede cd, die is eigenlijk heel goed roem. Hoe is het erom op die periode? Een heel leuke, maar hectische periode. Ik moest, dan krijg ik wel waarom. Ik ben dus dit hier eigenlijk van mezelf begonnen. Had ik het opzet als een eenmanszaak. En ik moest mij, het einde van de jaar was dus kilometers opschroeven en weet ik veel wat. En ik zit even door de agenda te bladeren van wat we al die dingen hebben. En hoe druk ik het gewoon, dat is net normaal. Maar ik dat wel weer omschot, dat denk ik bij mezelf, hoe gaan we het oprijden? En dat weer gewoon, optreden en een beetje voort. Jongens weer optreden. Het is echt een soort beweging ontworpen, hè, de Hoenekop? Ja, ze kist het zeggen, ja. We hebben prettige fans onderhand en ik denk dat, dus er zijn maar weinig bands die brengen wat we brengen. We brengen toch wat meer realiteit in de festjes en daar kennen prettige mensen die kennen daarin vinden en daar krijgen we prettige goede reacties op. Dus, Even om duidelijk te scheppen hoe succesvol dat vorige album was had. Hoeveel ben er onnoten verkocht? Ben 2000 binnen voort. De andere 2000 is in daar. Ja, dat is echt 2000 cd's, hè? Ja. Emiel had intussen even een gitaar pakt, want wij praten nog heel iets over het tweede album. Wat werd nou echt een topper, Tingstoof, van dat album? Dus van tevoren altijd moeilijk te zeggen, want meestal degenen die toppers worden, daar ben soms noemen wij het zelf net van verwachten, zeg maar. Zoals Roeghouwer is een grote hit, Jappie Commando is ook een bekend nummer. Maar er zijn ook wel nummers die bij mezelf op een web zitten. Zo van, ja, dit weet ik net, dat dit wel leuker nog is. Dus ik kies neigen dat het, ik weet het van tevoren net, maar we hebben één nummer en dat spelen we dus eigenlijk al wel live. En dat zit al op YouTube en daar hebben we al een heel prettige goede reacties voor horen. Had ik nog een leuke actie met die van mensen die het imiteren konden. Die kon 100 euro aan Hoenekop merchandise kon ze winnen. Nou, had een jonkje, Arjen de Boer, had het won. En daar wil ik wel een stukje van spelen. Nou, ik zou zeggen, take it away, Emiel. Witte stift, zwarte stift, schroevendraaier op een shirt, leer, tapset, bako, koffiemokken, hoek, lijnplaat, werk, aluminium en RWS, Teflon tape, borgmoer, kopen, trien, ziekenflex, rolmaat, schoonmaat, accuboren, multiplex, sleeptol en laskerij. LFT. Want die LFT'tjes die ben leuk voor thuis. Alles wat los en vast zit, dat neem ik mee naar huis. LFT, dat is leuk voor thuis. De baas moest eens weten wat er in het hok lay. Achter mijn huis. De kisten nog in als het vlug bist, Joen in het Dielshoes in Wommels, het optreden van de Doelezen en de Hoenekop. En ik heb wij terug met de tweede videoclip van Fanny Joen. En dat is de laatste Friestalige van Twarres. Op 4 maart is er op Nederland 2 een documentaire te zien over Twarres om jouwe fjouwen metjes. Maar in Clipkap Plus hebben wij nou alvast de laatste videoclip. Dit is De Juiste Snaar. Doet ik dat zeg, wist ik nog net dat ik voor eens aan volle file zoek. Na lange tijd ben ik nou wist dat ik de juiste keuze maken ga. Du bist de beste held voor mij. Nee, ik ken echt net zonder die. Du bist voor mij en niet van die. Du bist mijn leven, du bist mijn feit. Dat ik dat in mij zocht. En ik geloof dat als du altijd net met mij is, dan had ik nog steeds van die. Dat ik dat in mij zocht. En ik weet zo goed dat de marine van die is, want zo werken.
van mij en niks van die. Ook is het mijn leven, is mijn feit. Dat ik dat in die zocht. En ik geloof dat als er altijd met mij. Dus dan had ik nog steeds van die. Dat ik dat in die zocht. En ik vind zo goed. Dat de Marie van die is. Want dan lekker stond die weg. En ik vind zo goed. Dat de Marie van die is. Want dan lekker stond die weg. En ik vind zo goed. Dat de Marie van die is. Want dan lekker stond die weg. De juiste snaar in mij. Ja, de juist hem nog wat trot beelds komen. Emiel van de Hoenekop. Wat bist al hier rondwaaien, jong? Ja, ik ben even aan het inpakken. Er is een jongen uit Gedik en die wilde hun zijn eerste cd had, dus is die ook erop. Kun je die nog ergens mee helpen? Nee. Ik kan heel goed inpakken. Ja, oké, maar dit komt al heel krek. Hè? Als je wat goed gebeuren, maar dan mag het hetzelfde aan. Hè? Ja, control freak. Ja, dat is ik zo. Nou, dat is goed gelijk. Ja. Ik liet daar inpakken. Geef wij verder met het volgende item in Clipcar Plus. En dat is de band Jets. Ze hebben een paar keer op nummer 1 stingen in Clipcar Plus. Dus we kunnen net langer om ze heen. Douwe Talma, die zocht de band op. Dit is Jets. En de band krijgt voor elke vraag 10 seconden. Dit is het Clipcar bandspel. Vraag 1. Hoe lang bestaat Jet zo? Jet bestaat 1,5 jaar. Vraag 2. Stel dat de band maar eens even kort voor succes. Nou ja, wie ben Jets? Ik ben Jaap, dit is Michiel, dit is Jets en dit is Rico en Bart is op de computer daar via Skype. Dit antwoord is te lang. We stellen een orenvraag. Ik heb begrepen dat de band ooit bij die begonnen is, Jetsen. Ja, dat klopt. Kun je dus even heel kort uitlezen wat het verhaal erachter is? Ja, ik heb een paar nummers gekskreund en toen heb ik ze opbellen zo van wil je een keer met mij in de radiostudio wat nummers opnemen. Dit antwoord is te lang. We stellen een orenvraag. Hey Jetsen, drumstone nog eens? Nee, net met z'n volle. Hoe wist je dat? Ik ben Jetse Valkema en ik kom oorspronkelijk van de Jouwer. En ik ben hier nu bij 6 jaar in Lauwert. En oorlog Lien hebben wij dit bandje opricht, Jets, met 4 maten. Vraag 4. Je hebt nou een clip schreeuwen, dat heet Voor degene. Wat is het verhaal achter deze clip? Verhaal achter de clip voor degene. Clip voor alle vrijwilligers. Ja, kort. Vraag 5. Hoe best er zo bijkomen, Jetsen? Dit is Jo Bersma van de Jouwer en dit is eigenlijk de vrijwilliger van het IR al jarenlang. En hij had een lintje gekregen van de koningin. Dit antwoord is te lang. We stellen een orenvraag. Ik ben nu ongeveer op mijn 4 begonnen met versjes zelf te componeren. Nou, heel veel troep maken. En nou, de laatste jaren begint het er een beetje op te rikken, vind ik zelf dan. Vraag 6. Ja, hij hem dat noemen, hè? Dat voor degene. Hij hem dat vrijwillig maken? Nou, dat is hier wel een beetje onder dwang van Jesse, denk ik. Vraag Son. Ja, want best wel een beetje de baas van de band, Jesse? Nou, dat probeer ik wel eens, maar het slaagt het net echt goed. Maar nee, ik kom vaak mijn idee en dan wordt het totaal oors. Dit antwoord is te lang. We stellen een orenvraag. Wat is de vraag, ik weet? Wat in lievelingskleur wie? Reed. Oh. Leef in het nou. Zit net zo te piekeren en te zeuren en te ouwen. En maak je er gewoon een mooi feest van. We hebben in Naaier, de Schelling geweest, dat week hoe gezellig. En ben we bezig met een nijenplaat als het ware. En pas in april zullen we weer dwalen met nijennummers voor het tweede album. Wat ik hoop dat het eind dit jaar uitkomt. Maar hoe zit het met eventueel Friese teksten van Jets? Nou, we hebben al een paar Friese teksten klaar.
Alleen nog, wie dachten van de plaat is in het Nederlands, dus dat is een beetje raar, maar een Fries kwestie erop. Dit antwoord is te lang. We stellen een orenvraag. Dus dat is nou even deze kinderen, is toch altijd naar Clipcar Plus, just? Ja. Ik zocht altijd naar... nee, ik zocht altijd naar Clipcar Plus. De band Lauwblier had weer een nieuwe cd maken. En dat is een hele oren cd worden. Want Diene, Eelke en Hetzer het eerst altijd maar zijn twaan. Nou hadden ze een volslijne band om haar heen staan. En knallen ze er flink in met hun keltfolkachtige muziek. Kwartlien Wins is de gast in de radiostudio van Noorderwien. En dat klonk zo. Ik zeg, let op you efter het glas. Zijn silhouet, let mij schrikken. Zijn grote eigen, let mij zweten. Waar is de man die ik zeg, efter het glas? Televisiebeelden, vliegen toch zijn kamer. Luchtjes zien hollen, als tonger het loon. Zijn lief is meerder, zijn klein bent zwart. Het liegt het krijgt, het heimwielen had. Waar is de man die ik zeg? De band is eigenlijk ontstaan vanuit de vraag vanuit de stichting iPop. Hadden wij bij hun weer spelen wonen en toen zeiden we van nou dat willen we wel, maar dan lijkt het thuis leuk om eens maar een band te spelen. En dus voor u krijgt even een oorzer. Eelke en ik hebben jeder machine twaan in een metalband spelen. Dat is echt heel wat oors. Daar waren de nummers die lenen zich op zich echt heel goed om een bandspeler te worden. Dus we zijn dat waren we gewoon een keer proberen in. Schreeuw ik verhalen. Het zijn bestaande nummers van hun, dus echte duo-nummers. En die hebben wij omzet met de band. Nou ja, Eelke hier me vragen. Ik speel me wat en Eelke in een coverband. En ik hier nou eigenlijk nog nooit in een band zitten, maar eigen werk. Dus dat lijkt me wel een keer leuk om te doen. Ja, nou, ik speel hier met Hetzer. Speel ik eigenlijk in een fantastische Friese band, de Rules. En wij hebben de oefenrond al en alles. Dus ja, dat weer eigenlijk wel hier is het waar. Nee, maar de muziek wordt er wat, op een bepaalde manier wat rieker van. Ik hou wel van het hele brekbare. Maar juist met die band, dan wordt het wat voller en dan kiest gewoon van een luidruchtiger publiek en een groter publiek kiest makkelijker spelen als dat maar in twee akoestische gitaren haast. Dus dat is weer heel mooi als die in het kerkje is. Dan komt dat, misschien haast wel beter als in rocht. Maar in een cel als een iPop of een dorpshuis, dan is het weer heel mooi om juist maar een band te spelen. Emiel, de zuster hoe uitletten? Ja, ik let de hoen even niet, want die wil graag een bjatje. Dus nou, bedankt. Ja, doe ik bedankt. Ze succes met alles. Ja, en we zien komen. Komt goed. Oké. Hey, hoi hè. Hoi. Ja, dan zullen wij natuurlijk even naar de uitslag van de stemmerij van Vliene Wieke. Nummer 3. Elske de Wal, My This Game. Nummer 2. Black Box Red, My Howling Wolf. Nummer 1. Voor de tweede keer op Riegen, Ernst Langhout, My De Popkeskouwer. Mijn hart sloeg slimmer streken, hetzelfde Stalinisme. Schouwen ze meesten van je rijden. Al was popkes, die staat aan de kant. In een moderne brood is het koud, is koud. In een moderne brood is het koud, is koud.
van macht en carrière hebben ze menig mensenleven vernield. Alleen de jaarkrikken de meieren opzitten zijn poortje uit. Wacht ze op een bonke van een baas, had het nooit aan het veld. In een moderne brood is het kort, is kort. In een moderne brood is het kort, is kort. En dit helemaal weer. Kies deze week stemmen op de volgende videoclips. Vangrail, Mai, Ik Mis Je. Twarres, Mai, De Juiste Snaar. En Ernst Langhout, Mai, De Popkeskoer. In een moderne brood is het kort, is kort. Surf naar clipkar.nl en breng die stem uit op die favoriete clip. En na een week zuggen we bij de Fries Grenzer combinatie Flux. Deze band had een heel leuk nijveske chocolade. En wij van Clipkar Plus binnen voor zelfs heel benijd werd ze toe hebben. Dus wij doen bij haar de chocoladetest. En in de radiostudio van Noorderwien is oer-troubadour Doer de Veeman, maar zijn band Remo Lino. En dat is muziek op zijn Friesk. Want na een week. Hoi! Clipkar Plus. Nou sneun is het weer tijd voor een nieuwe aflevering van Clipkar Plus. En ook is deze week stemmen op die favoriete clip. Vangrail, Mai, Ik Mis Je. Twarres, Mai, De Juiste Snaar. En Ernst Langhout, Mai, De Popkeskoer. In een moderne brood is het kort, is kort. Surf naar clipkar.nl en breng die stem uit. En nou sneun zuggen wij bij de Fries Grenzer band Flux en doggen wij een chocoladetest met de band. En oertroebedoer Doer de Veeman is de gast in de radiostudio van Noorderwien. Heel graag ontsneun.